stupen en tupinnen. Hoe Limburg en de rest van de wereld. Ik hoop dat de plaats voor steeds wat zo goed in Limburg. 10 jaar Rondje Limburg Zuid. Van 2014 tot 2024. Zometeen gevangen in een fotooverzicht. Van de fietsen die ik gevaren heb. Tot epic ritjes. Foto's van vergezichten enzovoort. Nou, ik zou zeggen, geniet ervan. Ik fiets nog een stukje weer. Zo wie zich dat gehuurd kon ik hij bergop. En ik zou zeggen, geniet ervan. Adieu. Tot in de Limburgse heuvels. Op de fiets of de voet kan ook. En we zien dus daar. Geniet ervan. Adieu. Zo Ivo, dan zag het maar. Ja, het wordt fantastisch jongens, echt hoor. Voor degene die niet mee zijn geweest, had je het gemist. Nou ja, volgende keer beter. Ja, volgend jaar weer Dutch Mountain Film Festival. We eindigen bij route 4. Hartstikke idee. Bedankt, summit to summit, adieu.